Sjors Ulte had zijn allereerste punt als Cambuur-trainer te pakken. En Heerenveen wie een maatje te Leeds voor AZ. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. Het is de strijd tussen de nummer 17 en 18, de nummer lijst, Cambuur en Varlijst Emmen van de Eredivisie. En een doelpunt! Een doelpunt van Dani de Wit. Ja, het ziet er wel een beetje om te komen. Minuut 33 en het is Dani de Wit met de hyperx-treffer. Dit hier het absoluut 1-0 voor Cambuur wezen, maar wat een prachtige oorval die dat hij uiteindelijk aan de linkerkant van het veld diagonaal alleen nog van de keeper uitkomt bij Jamie Jacobs. Nou, even oppassen, want dit is Odgaard. Odgaard liet hem net zitten. Nee, Sugawara bij de vastzet doelpunt. Och. Het is al zo'n 4. Het is al zo'n 4. Tijani Reinders. Bij hoeveel tellen? 28 tellen. Dit is toch net de Leeuwen, jongens. En dan is het het puntje van een score van Mickey van der Hart, de keeper van Emmen, die ervoor zorgt dat die bal net in de goal gaat. Amin Sar, maar nou, Sherlitte, dat hij, de zenuwen, de baas is. Sar, maar de strafschop, minuut 69. Ach, jongen toch. Ik vind het wel, het is geen overwinning voor Cambuur, maar het is echt geen overwinning voor Emmen. En de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, Andor Faber en uw speciale gast Leon Bergsma. En Bergsma, ja, dat klinkt heel Fries, maar als we nou Tjendij in het Fries beginnen te praten, dan bist nou aan het paard Bjuster, denk ik. Dus, doe het maar in het Nederlands. Ja, ik versta er een klein beetje van, maar het lijkt me beter in het Nederlands. Ja, toch? Want je vertelde net, jouw vader kijkt altijd naar de sportcast. Ja, dat klopt, ja. Verstaat hij wel Fries dan? Nou ja, ik vraag het me af, maar ja. Ik denk dat je wel bepaalde delen kan verstaan. Maar, Hij zit natuurlijk wel te kijken naar de 3 knapste medewerkers van Omroep, dus dat is ook iets, hè? Precies. Ja, Dus precies. dat Dat zegt wil hij je ook graag altijd, zien. ja. Dat zegt hij altijd, hè? Ja, dat zegt hij altijd. Mooi man. Nou ja, goed. En je bent geen familie van Jorrit Bergsma. Hebben we dat ook gelijk uit de wereld? Dat kunnen we uit de wereld helpen, ja. Ik ken hem al. Inmiddels Bergsma Richardson. Ja. Dus ik heb mijn feitjes op orde, maar geen familie. Geen familie. Nou goed, in ieder geval mooi dat je er bent. En het gevoel is goed. Het eerste puntje is binnen van 2023 met mooi, sprankelend, fris en fruitig voetbal. Nou ja, dat niet. Maar ik denk als je sinds Go Ahead uit geen punt gepakt hebt, dat het gevoel wel lekker is dat je een keer een punt kan pakken om de weg omhoog in te zetten. Als verdediger altijd lekker om de 0 te houden, daar begint het mee. En ja, we moeten wel ervoor gaan zorgen dat we meer gaan scoren. Dat is algemeen bekend. Ja, dat lijkt me logisch, hè, Geert? Want volgens mij 9 doelpunten tot nu toe. 9 doelpunten. Juist de grote kans van Jamie Jacobs. Die hier er wel iemand. Schot van Tom Boeren. Te weinig overtuiging, te weinig richting. Schot van Michael Breij. Idem dito. Moleun nog, tweede helft. Die aanname van Moleun, die was heel gek eigenlijk. Want het was alsof hij hem terugspeelde op een keeper. Dat zag er heel knullig uit, hè? Ja, ik kon er net niet bij, geloof ik. Nee. Ik denk dat we in de eerste helft ook nog met 2 corners. 1 keer met Boeren die hem goed doorkopt net voorlangs. Daar moet eigenlijk iemand lopen. Daar moet iemand staan. Ja, Als iemand daar, dan kan hij hem zo binnen tikken. En nog 1 kluts dat ik hem kop en dat die blijft hangen. En dat net, ja, die was er ook nog bij. Ja. net Jacobsen niet hem binnen kon schieten, volgens mij. Maar, Maar tweede normaal helft. gesproken, jongens, dan speelt Cambuur toch eigenlijk fris van de lever, aanvallend voetbal. Maar dat is veel te naïef gedacht van mij. Het is nu gewoon punten sprokkelen. Ja, dat heeft Ulte ook gezegd. Er is maar 1 opdracht. En natuurlijk, in Leeuwarden ziet men het liefst aanvallend en mooi voetbal. Alleen defensie staan ook op de banken als aan het eind van het seizoen in mei het eredivisieschap gehaald is. Ja, dan gaan de principes overboord. Dus dit is te billijke. Nou ja, als het uiteindelijk resultaat oplevert, dan wel. Dan moet het wel resultaat opleveren. Nou ja, Precies. goed, 0-0 tegen Emmen. Dat is ook een resultaat. Ja, dat denk ik wel. Sowieso in een uitwedstrijd. Ik denk als je hem verliest, dan ben je helemaal ver weg. Nu sta je nog op 3 punten van de 3 ploegen die erboven staan. Dus als je een keer gaat winnen zaterdag, dan sluit je aan. Maar ja, wat Andor ook zegt, ik denk nu dat het vooral om de punten gaat. En natuurlijk willen we goed voetballen, maar het gaat vooral om resultaat nu. Absoluut. Geert, je bent nou 50 jaar sportverslaggever, bijna. Hè? Je bent normaal gesproken op de zaterdag altijd aan het plaatje draaien. Super. Maar wat schetste onze verbazing? Hè? Waar was jij zaterdag?
Jongens, dat was een bijzonder moment. Ik was bij de hengstenkeuring in het WTC Expo. Er worden allemaal Friese hengsten gekeurd. Ik kan me voorstellen dat Leon daar deze keer niet bij Het gaat was. over paarden. ik was gaat er over niet bij. paarden. Ja. Jouw voormalige collega Sonny Stevens, zijn vrouw had ook een Fries paard. Het gaat om Friese paarden. En die was daar geregeld te vinden. Ja, nou, kort door de bocht. Collega Gerrit de Boer, die koer net meer. Nee? Kregen medische problemen. En toen zeiden ze van ja, dan mag er toch maar zitten gaan. En dat maar. Ja, en toen. Maar Hesto überhaupt verstand van Hinders? Maar natuurlijk, Harry. Natuurlijk heb ik verstand van hinders. Ja. Maar je hoeft er echt net zo verschrikkelijk volle verstand van te hebben. Als je een enorme specialist als Henk Dijkstra naast je zitten hebben, Precies. dan is de truc meer van hoe presenteer ik dit? Nou, daar heb ik wel enige ervaring in. Ja. Ik heb ietsje kennis van het métier, want ik kom daar natuurlijk als radioverslagjouwer al een aantal jaren. Maar hij is echt een leuke mid, jongen. En ik heb top met die gewoon. Ik ben op een leeftijd dat ik geen enkele concurrentie meer vormen wil van wie dan ook. Maar als ze mondje mee zeggen, takken meer zitten de hele dag, dan ben ik 2 dagen van tevoren aanwezig. Even een quizvraag. Wie won het ook alweer? Jurre 495. 495. Kijk Wat eens vind je aan. nou mooier? Die sneurt een beetje in het WTC of die snijdt een beetje in de mierende Rijn op de midden? Ja, ik moet eerlijk zeggen van, het kost natuurlijk wel een boel energie. Als er zo, moet maar in één keer voorstappen, maar je toch even heel snel inlezen. Je moet heel goed geconcentreerd wezen. Dus ik hief me nog wel aan het einde van de dag. En toen die ik van hem, met de klote waar man. En ik kwam er bij dat stadion in het Rijnde. Dan moest ik bij dat smarrig parkeerterrein waar ik kom naar de hoofdingang. Toen wie ik helemaal zeikt erover. Hier kom ik weg. Toen dacht ik, hier, ja, schik op achtergrond. Daniel Lohuis begint nog een deuntje mee te blaren. En toen dacht ik wel van, nou, een middagje thuis was ook niet slecht geweest. Nee. Maar ja, collega Faber was op vakantie. Zo is het. Ja, Werk en sierpaarden. je ziet er uitgerust uit, Andor. Zeker, ja. Ik bereid me voor op de cruciale wedstrijden natuurlijk die eraan zitten te komen. Dat zijn zeker cruciale wedstrijden. Dat zijn 100%. legendarische woorden ooit uitgesproken door jou Ja, in zeker. december 2022. Ja. Want om even terug te kijken op 2022. Weet jij hoe vaak Cambuur heeft gewonnen in dat jaar 2022? Poeh. Ik denk dat dat met 4-5 keer ophoudt. Nou, met 5 keer zit je aan de ruime kant. Oh, 4 keer. ja. 2 keer tegen Fortuna, Ja, PSV PSV. Ja. en tegen Groningen. Groningen. 4 keer. En dat brengt mij bij het volgende, heren. Dat brengt mij bij de stellingen. Ik geef jullie allemaal een aantal stellingen en dan kort en bondig antwoorden. En dan kunnen we straks altijd weer op terugkomen. Ben je erop voorbereid trouwens, Leon? Want laatst zat de trainer hier. En die is door de medewerkers van Cambuur voorbereid op de stellingen van Arjen de Boer. Dus ik weet niet of ze Ik jou... ben niet voorbereid, maar slaat je er wel doorheen. ik sla me er doorheen. Ja, denk ik ook, hebben we dat denk wel ik vertrouwen in. Goed, Andor. De situatie waar Cambuur nu in zit, dat ga je niet meer omdraaien. Ook niet met 2 of 3 versterkingen. Ja of nee? Ja, de situatie, dat is een subjectief begrip. Antwoord aan. Hè? Andor, gewoon een antwoord. Geen- De situatie waar je staat 18e. Ja, Ja? Je bent het hier dus mee eens. ja, Cambuur gaat het niet meer omdraaien. ja, Nee. nee, ja. Ja, goed zo. Dan ga ik naar jou, Leon. Leon, als ik dit allemaal van tevoren had geweten, dan was ik lekker in Zwitserland gebleven. Nee. Nee. Geert, Ja. Mahi is de redder van Cambuur. Nee, jongen. Nee. Leon, bij Ajax speelde ik altijd om het kampioenschap, maar eigenlijk is dit ook wel eens leuk. Nee. Nee. Geert, vorige week was ik een beetje somber. Eigenlijk ben ik dat nog steeds. Ja. Andor, João Virginia is beter dan iedereen denkt. Iedereen vindt het niks, dus is hij beter dan iedereen denkt. Ja, Ja, oké. Goed zo. Oké, en dan heb ik nog wat voor jou, Leon. Want ik heb hier... Ja. Dit is 1 flesje wijn. Dit is 2 flesjes wijn. En dit zijn Dan ben ik benieuwd. 3 flesjes wijn. 3. Hoeveel flesjes wijn durf jij ertussen te zetten dat Cambuur in de eredivisie blijft? Hoeveel van de 3 ik daarop durf te Ja, zetten? dan kunnen wij een weddenschap aan. Hoeveel flesjes wijn durf jij met mij aan te gaan? Hè? Ik durf ze alle 3 erop te zetten. Alle 3? Ja. Cambuur blijft in de Cambuur eredivisie. blijft in de Eredivisie. Die staat bij deze. 3 flessen wijn. Heb jij er net zoveel vertrouwen in, Andor? nou ja, ik wel minder dan voor de winterstop, laat ik het zo zeggen. Vooral natuurlijk door die eerste wedstrijden na de winterstop, waarbij vooral Volendam mij enorm bevreemd heeft eigenlijk. Dat Cambuur binnen 10 minuten met 2-0 achter stond voor zo'n belangrijke wedstrijd, waar eigenlijk 6, 7 weken lang naartoe gewerkt is. Je weet, in de eerste wedstrijd moet je tegen de nummer laatst. Ja, dan verwacht je een Cambuur dat
tot het bot getergd is, met het mes tussen de tanden. Ja, als je dan zo makkelijk die wedstrijd al weggeeft. Vervolgens komt er nog een enorme dreun overheen in Groesbeek, in de beker. Ja, dan wordt het perspectief er niet rooskleuriger op. Dus dan word ik begin me aan zorgen te En maken. jij bent toch een beetje de labrador van Omroep Friesland, Mr. Positivo. De rasoptimist. Ja, De rasoptimist. zeker. Ja, dat is ook. Dat is het Snap wel. je, Leon, dat Anders zich een beetje zorgen maakt? Nee, dat begrijp ik volkomen. Want wij hadden het ook allemaal anders verwacht. Wat Andor zegt tegen Volendam. Dat weet je 6 weken lang. Dat je zo'n belangrijke pot speelt. En dan geef je hem binnen de eerste 10 minuten weg. Dat kan natuurlijk niet. Eigenlijk binnen een minuut, ja. Maar inderdaad, na 10 minuten stond het 0-2. Ja. En we begonnen daarvoor, vond ik ook al slap en slecht. En Maar hoe kan dat? Want ja, het belang is duidelijk. Ik bedoel, dat zien jullie allemaal. Hoe kan het dan dat het zo in zo'n korte tijd door je vingers glipt? ja, ik begrijp het ook niet. Ik denk dat we beginnen gelijk met 2 lange ballen. Volgens mij, we verliezen hem gelijk. Zij komen er wel op onze helft. En we zijn er eigenlijk niet op hun helft gekomen tot aan de 0-1. En ja, dan wat ik zeg, geef je de bal weer weg. En ingooi, 1 lange bal, 0-2. Ja, en dan 11 minuten en zij kunnen alleen maar gaan verdedigen. Dus ja, hoe Dan kan krijg je het dat? stadion ook niet mee, Dan hè? krijg je het stadion ook niet mee, inderdaad. Nee. En je doet dat niet uit jezelf natuurlijk. Iedereen weet hoe belangrijk die wedstrijd is. Die weet dat hij alles moet geven, dat hij scherp moet zijn. Maar ja, dan komt er toch een bepaalde onzekerheid, sluipt er weer in de ploeg. Vooral na zo'n matig begin en na een 0-1 achterstand. Terwijl die weken daarvoor ook, er was eigenlijk geen aanleiding om het te denken, toch? Ik bedoel, jullie zijn heel gericht bezig geweest onder de nieuwe trainer. Een aantal oefenwedstrijden gespeeld. Ik ben zelf een aantal dagen in Spanje ook bij jullie geweest. Als je dan ziet, de vonken spatten er vanaf. Maar ook iedereen benoemt hoe hard er getraind wordt, hoe hoog de intensiteit is in vergelijking met de periode daarvoor. Ja, het kwam voor mij totaal onverwacht, omdat de signalen juist heel tegenovergesteld waren. Ja, maar Leon geeft net aan, jongens. Het komt allemaal wel goed, hè? Het komt goed. Nee, dat gaat Ja, toch maar- goed komen, maar ik snap wel wat je zegt, ja. Dat verbaast ons eigenlijk ook, want alles wat wij getraind hebben, wat we hebben laten zien in trainingen, in die oefenwedstrijden, in het sprint, in het terugsprinten, in de duels, in alles, dat kwam eigenlijk totaal, niks kwam eruit tegen Volendam. En ja, dat verbaast mij ook ten opzichte van 2 dagen daarvoor hebben we uitstekend getraind, 11 tegen 11, 2-0 tegen de wissels 2 keer. We hadden ze volledig liggen, maar dat is toch dan iets anders, een veel andere druk dan dat er op zo'n wedstrijd staat. En ja, en daar moet je op dit niveau mee om kunnen gaan. En ja, dat is niet gebeurd. Want dat wordt nu natuurlijk wel een blijvend aspect van de wedstrijden die jullie spelen. Die druk, die zit erop. Die is er Jullie altijd. moeten, ja. er is altijd wel druk. Nee, maar Maar- die gaat nu elke Die gaat wedstrijd nu elke zijn. wedstrijd mee echt een rol van betekenis Precies. spelen. Ja, misschien dat je zoals wedstrijden zoals PSV dat wat minder de druk op staat omdat je verwacht wordt dat je verliest. Ja. En toen speelden we volledig vrij uit. En Ja. eigenlijk, Ja, dat was geweldig. dat was geweldig, ja. Maar ja, zo moet je eigenlijk elke wedstrijd ingaan. Eigenlijk wel, ja. En nu sta je ook 18e, dus misschien heb je iets minder te verliezen. Je kan toch niet lager staan. Dus kan je wat vrijer uit gaan voetballen. Ja. En Ja, Ik nou moet- goed, de weddenschap die staat in ieder geval. Ik zet Ja. de flesjes eventjes weg. En Geert, jij eindigt trouwens ook net je verslag van Cambuur wint niet, maar Emmen wint ook niet. Nee. Met andere woorden, Cambuur staat er belabberd voor, maar het positieve is, we zijn nog maar op de helft. Ja, want Niet eens. ergens draaide mijn stemming wel een beetje gaandeweg de wedstrijd. Omdat dat begint eigenlijk met de training van vrijdag. Ik denk, nou, dan heb je de verdorie ook nog van de treffers verloren. Of dat nou al of niet terecht is, dat doet er niet toe. Keeper een rode kaart, allemaal gedoe. Wordt wel teruggedraaid. Maar toen dacht ik, vrijdag, dat wordt een vervelende training. Daar moet veel zagerijn worden weggespeeld. En dat was helemaal niet zo. Jullie deden een geweldig spelletje. Met dat koppen, heen en weer, terug. Er werd Koppen, gelachen, koppen. moppen Er vertellen. werd gelachen, en toen dacht ik van, Of interpreteer ik het verkeerd? Want je zit me aan te nee, je hebt kijken. gelijk. Nee, je hebt volkomen gelijk. Het ja. verbaasde mij zo Ja. hoe de stemming toch heel vrolijk was eigenlijk. Nee, klopt. Ik denk dat dat wel een kracht is van deze club überhaupt en van deze ploeg. Maar het kan ook weer een zwakte zijn in de zin van dat we wat harder moeten zijn naar elkaar. Naar Ja. de ploeg, want je staat er gewoon heel belabberd voor.
Er worden fouten gemaakt en daar moeten mensen op worden afgerekend. Daar moeten we boos worden op elkaar. Gebeurt dat genoeg? Dat gebeurt te weinig. Ja, gebeurt er Dat weinig. gebeurt te weinig. Maar aan de andere kant is die positieve stemming wel weer goed. Want ik lees ook bijvoorbeeld bij Groningen dat het helemaal niet... Nee, in Dat is de echt kleedkamer. zagrijn. Ja. Ja. Precies, zagrijn. Ja. En misschien dat je, als die stemming wel goed blijft, dat het wel juist om kan slaan Ja. dan dat je met z'n allen in een Ja. negatief Nou ja, en in het verlengde van die training van vrijdag zag ik gisteren een strijdbaar Cambuur. En dat is wat de trainer ook zei na die training. We blijven strijdbaar. We Ja. gaan- Zullen we er even naar luisteren? Naar Jos Ulte. Ja, luister maar naar hem. Ja, als ik het spelbeeld zie, had Emmen uiteraard meer de bal. Maar uiteindelijk hebben wij denk ik de grootste kansen gehad. Jamie Jacobs. Ja, je wilt natuurlijk in een fase komen dat zijn bal er ook in gaat. Maar het gekke bij voetbal is, dan moet je eerst ook een beetje in een goede flow komen, in een vorm komen, in vertrouwen komen. En om daarin te komen, ja, is zo'n punt natuurlijk wel een stapje. Zit er weer wat kleur op de wangen na deze week? Ja, en dat heb ik de groep ook verteld, dat ik daar echt trots op ben. Dat na zo'n week de groep dit heeft kunnen doen, op de mat kunnen leggen. Nogmaals, ik weet heel goed dat het geen fantastisch voetbal was. Dat we geen 20 kansen bij elkaar gespeeld hebben. Maar dingen gaan in stappen vooruit. Hoe graag je ook 20 stappen in één keer wil hebben. Groeien gaat in fases. En bij volwassen worden hoort zo'n dag als vandaag. En is de volwassenheid vandaag een groot winstpunt voor mij. Je bent een stukje volwassener geworden, Leon. Ja, en wat Als als, ploeg, jongens, hè? Ja. wat als Jamie Jacobs, hè? Hij moet hem maken, hè? Ja, het toch gemaakt. Zeg het maar Ja. gewoon. Weten we Volendam thuis nog, jongens? Precies, dus dat kan ik helaas voor niet meer rust. zeggen. Dat kan ik helaas niet meer zeggen. Maar het is wel zo, als we die een keer maken en 0-1 voorkomen, dan ga je wel wat lekkerder voetballen. Ja, Kan je nog en- herinneren dat je voor het laatst met 1-0 hebt voorgestaan? Ja, tegen PSV. Tegen PSV. Ja. Ja. Werd het 3-0, dus ja. Begin dan weet je- oktober. Ja, precies. Ja. Maar goed, Ja. dan ga je wel wat lekkerder voetballen. En hoe wij tweede helft dan, wij spreken de 0-0 vasthouden tegenhouden. En waarbij Emmen weinig creëert. Als dat met 0-1 is, dan ben je toch denk ik dicht bij 3 punten. En dan kan er een keer misschien een 1-1 vallen. Maar dan ga je toch lekkerder voetballen. Ja. Komen er meer ruimtes voor 0-2. Maar het winstpunt is dat jullie het verdedigend goed overeind hielden. Ondanks de storm van want het was puur opportunisme natuurlijk. Ja. Anders gooiden ze allemaal de 16 in. Allemaal wissels, allemaal lange jongens erin. Dus dat hadden jullie goed onder controle. Maar vooral de manier waarop dat gebeurde. Er was Spirit in er plaats was van, spirit zat erin, dat was weet je? heel anders dan tegen was Volendam. allemaal wat borst Ja. vooruit, kop omhoog. Wat zullen we hier beleven? Nou, daar word ik dus wel iets positiefs. Ja. En toch had ook sommigen gekund, Geert. Want op een gegeven moment krijgt Emmen, nou, hoeveel minuten was er nog te spelen? Krijgen ze een vrije trap op de rand van de 16 meter. Ja. En wie gaat er achter de bal staan? Ja, wat had je gedacht? Mark Diemers. Mark Diemers, onze Frisiaan, de Onze oude Frisiaan. Leeuwarden. Ja. Die Ja, wat dacht jij toen op dat moment? Nou, ik vond het vooral een stomme overtreding daar op de 16. Ja, dat is niet handig. Dat is niet handig, want je weet dat Diemers wel een aardige trap kan hebben. En omdat daar dan een overtreding weg te geven, dat is nergens voor nodig. Maar goed, ik had niet het gevoel per se dat hij erin ging. Maar ik kan natuurlijk altijd Ja. in de fase waar wij in zitten vooral. Ja, nou, hij ging er gelukkig niet in. Nee. Maar Mark had het ook niet moeten wagen om dan terug te moeten komen naar Leeuwarden. Ik Hè? heb tegen hem gezegd, als je die erin had geschopt, dan was je Leeuwarden nooit erin gekomen, Mark Diemers. Had We die in kunnen Emmen moeten blijven we slapen. kunnen het even laten zien, het antwoord van Mark Diemers. Er is een moment in de wedstrijd, het loopt al aardig naar het eind. En dan moest de vrije trap nemen op een goal van Cambuur. Ik zeg, Mark, als het maar in zit, dan komt Veld net maar in. Nou ja, achteraf, maar goed, ik heb hem niet inschiet. Nee, zonder gekheid. Ik wil die bal natuurlijk scoren. In het begin was ik er dichtbij, ging die net naast de paal. Ja, eerste helft. De eerste helft. Ja. Dus ja, ik ben constant op zoek. Jammer dat hij er niet in ging. Maar goed. Er is maar één Cambuur, Mark. Ja, dat klopt. Nee, Cambuur is wel mijn club. Dat heb ik altijd gezegd. En ja, het is mooi dat ik nog door het uitsvak werd toegezongen. Mark is een Leeuwarder. Nou, dat is ook gewoon zo. Ja, dat is ook zo. Mark is een Leeuwarden. Misschien ga je ooit wel met hem voetballen bij Wie Cambuur. weet. Wie weet. We gaan het zien. Ja, we gaan het goed zien. om te weten dat Ander met hem in de zandbak heeft gespeeld. Ja, dat is altijd leuk om te weten. wel. Samen in de zandbak, hè, Samen in de kasteeltjes maken. Want jij komt natuurlijk uit de jeugd van Ajax. Dit hele degradatievoetbal is voor jou ook een nieuw fenomeen. Nee, dat klopt. Ja, ik ben eigenlijk altijd gewend om op het kampioenschap mee te spelen. Want noem even het middenveld met wie jij in de jeugd voetbalde. Noem even een paar spelers. Ja, dat was altijd eigenlijk Nouri van de Beek en vaak Eiting die doorgeschoven was. In Jong Ajax had je op een gegeven moment ook Frenkie de Jong erbij. Niet een onaardig middenveld. Maar het zijn geen onaardige namen. Nee. Nee, en jij stond altijd centraal achterin, want jij was altijd aanvoerder. Naast jou stond ene de Licht. Ja, meneer de Licht. Ja, Ja, meneer De vanaf de A1. Ja, En Mazraoui was eigenlijk niet goed genoeg, die zat op de tribune. ja, dat is een aardig verhaal inderdaad. Die is toen op amateurbasis doorgegaan naar Jong Ajax. Terwijl iedereen in die groep een contract kreeg of had. En die koos toen voor om toch bij Ajax te blijven. In plaats van een contract te tekenen, geloof ik, bij Groningen.
En ja, je weet hoe dat gegaan is. Dus dat is wel heel knap hoe hij dat gedaan heeft. Ja, maar dat elftal, hè? Dat elftal. Hoe vaak is dat kampioen geworden? Hoe vaak ben jij kampioen geworden met de jeugd van Ajax? Ja, dat zou je aan mijn vader moeten vragen. Die houdt alles bij. Ja, maar die kijkt nu Maar, en die hoopt nu dat jij het goede antwoord geeft. Dat ik het goede antwoord geef, ja, precies. Ja, in ieder geval een jonge Ajax. En in de jeugd zal dat een keer of 6 geweest zijn, denk ik. Dus dan hou ik het op 7 keer. 7 keer kampioen. Ja, en dan ben je... Ja, hoe vaak ben je ook kampioen geworden, Geert? 2 keer. Maar 2 keer. met het eerste helft al 2 keer. Ja. Oh, kijk aan. En Do Andor nooit, hè, denk ik. Met het eerste net. Volgende keer promoveert. Oh, dat wel. Ja, dat telt ik, hè. Maar jij was aanvoerder. Jarenlang aanvoerder. Je wordt dus ook kampioen met de belofte van Jong Ajax in de Jupiler. Jij droomde ook van Ajax 1. Ja, absoluut. Waarom is dat dan uiteindelijk toch net niet gelukt? Ja, ik was toen in het jaar van het kampioenschap met Jong Ajax. Was Marcel Keizer trainer van het eerste. Ja. En die had ik een jaar ervoor gehad bij Jong Ajax. Daar had ik een goede band mee. Die zag het in mij zitten. Toen had je op een gegeven moment een wedstrijd Ajax-PSV. Geen onaardige wedstrijd natuurlijk. En alleen De Ligt was er nog. De rest van de verdedigers waren geblesseerd. En toen heeft hij mij later verteld, dat wist ik toen niet, maar dat hij er toen over getwijfeld heeft om mij samen met De Ligt centraal te zetten. Omdat ik dat ook gewend was vanuit mijn Jong Ajax-tijd. Dus ja, als dat gebeurd was, dan weet je niet hoe dat gaat. Hè? Want je weet in het voetbal, als je daar een keer een goede wedstrijd speelt, een paar goede wedstrijden, weet je het nooit. Maar toen werd op een gegeven moment, heb ik 1 keer op de bank gezeten in de Eredivisie. Maar Marcel Keizer werd ontslagen en toen kwam Erik ten Hag. Nou ja, daar heb je altijd mee te maken. Dat was een trainer die dan minder in mij zag zitten. En ja, ik werd toen kampioen met Jong Ajax. Ik kreeg daarna geen kans meer in Ajax 1, dus dan ga je verder kijken. En toen kwamen een aantal clubs waarvan AZ er 1 was. En dat was gewoon de beste club en voor mijn gevoel de beste stap. Dus vanuit daar heb ik het net helaas niet gered, net bij Ajax. En, Ja. Denk je daar nog wel eens aan? Dat moment? Absoluut, ja. Ik was benieuwd geweest hoe dat gegaan was. Als ik daar wel een keer de kans had gekregen, dat hij het wel gedaan had. Maar aan de andere kant heb ik toen ook een mooie stap naar AZ verdiend. En ja, dan baal ik daar meer van hoe dat bij AZ is gelopen dan dat het bij Ajax gelopen is. Ja, want ook bij AZ ben je niet doorgebroken. Je eindigde Uiteindelijk zelfs bij Den Bosch. Klopt, ja, ben ik inderdaad nog verhuurd aan geweest. 1 Ja. maandje maar door corona. Ja, maar het staat wel op je cv, hè? staat wel op mijn Maatje cv. cv. Nee, absoluut. Goed, ik heb ook die paar wedstrijden fijn gespeeld bij Den Bosch. Maar het was fijn om in ieder geval weer even aan het spelen toe te komen. Omdat ik bij AZ gewoon veel te weinig aan de bak ben gekomen. Ja. Is Maar het dan zo een soort van nou ja, blijdschap dat je toch weliswaar via een omweg dan de Eredivisie gehaald hebt en nu gewoon onbetwiste basisspeler bent? Ja, vind ik wel. Ik ben daar best wel een beetje trots op. Want in het voetbal werkt het echt zo dat je gewoon 2 jaar lang heel weinig speelt. En dan kan je opeens naar heel weinig clubs nog. Kon ik tekenen in de middenmoot van de keukenkampioen-divisie. Of ik kon ervoor kiezen voor een buitenlands avontuur. Nou, dan heb ik daarvoor gekozen om zelf volwassener te worden. Binnen en buiten het veld andere dingen te leren. En dan ben ik best wel trots dat ik na 2 jaar Zwitserland daar zo goed heb ontwikkeld om toch weer terug in de Eredivisie te komen. Terwijl daar 2 jaar geleden een bepaald beeld was ontstaan. En na 2 jaar het beeld gelukkig weer is omgedraaid. Ja. Maar ja, goed, het is wel een schril contrast. Want zo zit je dus in een team met Matthijs de Ligt, met Frenkie de Jong, met Mazraoui, met Nouri. En nu speel je bij Cambuur, sta je onderaan in de Eredivisie. Maar er is goed nieuws, want er komen versterkingen aan. Geert, Mahi, wat is er jij over vertellen? Nou ja, dat is kind de zekerheidssituatie. Ik weet net hoe fit Mahi is, daarom heb ik toch wel weer twijfels. Mag ik weer niet een gesleur voor om die man fit te krijgen. Ik heb even gekeken, hij heeft dit seizoen 2 keer gespeeld. Dat was Ja. in augustus tegen RKC en tegen Emmen met FC Utrecht. Maar wat voor blessure had hij? Ja, dat weet ik niet. Hij is een onbekende blessure, Hij schijnt stond op niet fit te internet. zijn. Dat is wat ik er maar steeds van hoor. Maar ik moet daar het antwoord op schuldig blijven. Weet ik niet wat. Dat is ook natuurlijk waardoor je wel je vraagtekens moet hebben. Want we hebben aan Depay op het WK ook gezien hoe belangrijk wedstrijdritme, hoe belangrijk wedstrijdfitheid is. Ja, zijn laatste wedstrijd inderdaad. Dat waren geloof ik 10 minuten in augustus. Ja. Ja, voordat hij wedstrijdfit is,
Ja, dan zit je in Kijk, we maat. moeten, Maar ja, aan de andere kant, je moet toch wat, hè? je moet wat. Ja. Maar misschien Kijk, is ook Tim- een niet-fitte Mimoun Mahi wel Nou, goed kijk, genoeg. het is er natuurlijk verschil tussen niet fit zijn en niet wedstrijdfit zijn. Je kunt er een shirt aan trekken en zeggen, ga als de brandweer, jongen, en doe je best en het kan goed uitpakken. Maar Een niet-wedstrijdfitte Mahi of een niet-wedstrijdfitte Geert van Tuin is wel een verschil. Dat is een groot verschil. Dat is een groot verschil. Dat Ja, is misschien een groot valt het mee en zeg je aan het eind van het seizoen, maar hier moet je hebben. Ja. maar Mahi, dat zou zomaar kunnen. ja, ja, Een maar beetje Mahi en een beetje van mezelf. maar een beetje Mahi is wel te weinig, denk ik. Er moet er wel wat meer bij. Ja. Hè, het mooiste, het gunstigste scenario is dat dat er een spits komt, een buitenspeler komt en wat ik altijd noem een rotzak van een middenvelder. Ja. Nou goed, die spits hadden ze bijna. Dat was Matafs. Ja, maar Tafs die gaat er vanaf zien, want die gaat naar Kroatië. Ja. Dat is ook wel een beetje jammer. Heb jij wil erop wel. gehoopt dat Matafs zou komen? Ik heb het gelezen. Ja, het is wel een goede spits. Het is wel een spits die bewezen heeft voor doelpunten te zorgen. Ja. En, nou ja, als daar meer aanvoer naar komt, dan denk ik dat deze spitsen die we nu in de selectie hebben dat ook kunnen. Alleen, ja, die hebben tot nu toe nog niet gescoord. En als dat niet gebeurt, je hebt toch goals nodig. Dus dan moet je toch ook Ja, extra... maar je zegt er wel terecht bij, het hangt ook van de aanvoer af. Hè? En die is marginaal geweest Ja. in de afgelopen wedstrijden. Dus als nou Van der Water de vorm krijgt die we hem allemaal toeschrijven, de kwaliteit en toon die we hem allemaal toeschrijven, er komt op links nog een goede speler bij en nog een spits. Nou ja, en dan een middenvelder. Ik vind echt, ik heb maar het gevoel, maar ja, jij kunt dat beter beoordelen. Je zei net al iets van, misschien zijn we wel te lief voor elkaar. Er moet iemand komen, zo'n Seuntjes, die zat bijna bij jullie in de kleedkamer, als gewoon een originele rotzak. Ja, Ja, klaar. Dat was een goede geweest. Daar heb ik Ja, ook maar die mee moet je gewoon gespeeld bij even- AZ. Dat die is moet je even- inderdaad- heb je even die nodig. heeft scheid aan alles en zoveel kwaliteit ook nog in, En kwaliteit, in het veld, hè? Dat, En daar kwaliteit. Ja, je kan ook geen kwaliteit halen, maar een rotzak Nee, maar in met de alleen kleed- heb je niks- met alleen heb een je niks grote aan. mond in de kleedkamer red je het ook Nee, niet, precies. Leon. Dus hè? je moet beide Moet je hebben. Je moet het laten zien zelf en daarbij Ja, het team ook nog daarin kunnen maar dan helpen. schud je dus ook de hiërarchie even door elkaar heen. En er ontstaat een andere dynamiek in de kleedkamer. Er ontstaat een andere dynamiek op het veld. En dat is wel wat, denk ik, wat Cambuur nodig heeft in die laatste Maar wedstrijd. nu willen ze er een spits bij. Gaat er dan ook een spits weg, jongens? Weet jij dat misschien? Ulrikes, gaat hij nou weg of niet? In principe niet. Die is ziek geweest een hele tijd. En er gingen allemaal geruchten. Hij zou naar Finland gaan, maar hij is gewoon een tijdje ziek geweest. En hij stond vorige week op een gegeven moment weer op het trainingsveld. Ja. Nou ja, Geert is er geweest afgelopen weekend. Daar is geen sprake van. Maar ja, mocht er een spits komen, ja, dan heeft Cambuur 4 spitsen. Dat is duidelijk. Dan mag er ook één weg. Ja, toch? Dat lijkt me wel. Ja, lijkt mij ook. En waarom? Want afgelopen zomer, toen hoorden we steeds de naam Sarawi. Die jongen van Valarenga. Ja. Waarom horen we daar nou helemaal niks meer over? Nou, dat is steeds te duur is, denk ik. Is dat het? Ja? En maar Betje kan toch wel een beetje met die portemonnee lopen rammelen, of niet dan? Ja. Beetje van de Brink heeft geld genoeg, Bert van toch? de Brink met de Heb jij, portemonnee. Niet in zijn portemonnee kijken, Nee? maar Hij heeft jou ook kunnen betalen. hij heeft mij ook kunnen betalen, ja. Alleen ik denk dat ik iets goedkoper was als ik wat ik hoor wat die Saroui moet kosten. Ja, nou ja, Dat is goed. Iets meer. Maar goed, Eldrikes die zat in ieder geval gisteren weer op de bank, viel ook in. Ja. Voor de rest nog dingen daarover te melden? Heb jij nog nieuws, Andor? Nou ja, er gaan nog wat geruchten over de technisch directeur positie. Goed, die gaan al een tijdje natuurlijk. Etienne Reijnen, we hebben zijn naam ook al eens genoemd. Ja. Dat zijn aantreden op korte termijn bekend zou kunnen worden gemaakt. Ik heb nog even met de Bert Hollander gebeld van de Raad van Commissarissen, maar die nam niet op. Dus wie weet dat daar nog iets vandaan komt. Ja. En nou ja, ze zijn druk bezig met nieuwe spelers, dat mag duidelijk zijn. Dat mag duidelijk zijn. Het moet snel en goed. Dat is waar het om gaat. Hè? Ja. Dus Ja. als je deze week spelers haalt, die moet je eigenlijk tegen Sparta op kunnen stellen. Ja, want we hebben ook een hele belangrijke maand natuurlijk met deze wedstrijden, waarin we elke wedstrijd punten moeten kunnen halen. Ja. En ja, als je pas in februari gaat komen, waarbij de Klaar. belangrijke wedstrijden al geweest zijn, dan... Want je hebt hierna Groningen. Ja, Groningen. Fortuna. Nu weer Sparta. Ja. Dan heb je Groningen, dan heb je Fortuna Ja. Sittard. Ja. Ja, jongens, dat zijn de wedstrijden. Ja, maar volgens jou, Geert, is Mahi dus niet de redder van Cambuur? Nee, niet alleen. Niet alleen. Nee, als je alleen komt, zo bedoel ik dat. Dat is de nuancering in mijn harde nee. Ja, maar het is wel een goede voetballer. Ja, nou, ik vind Als hij het fit goed. is. Ja, Als hij fit Ik vind is. een beetje een koning van de kluts. Koning van de kluts. Ja, zo'n speler die zo'n bal, weet je, zo'n duel. En dan krijgt hij hem net weer mee en dan gaat hij toch zijn man weer voorbij. Volgens mij is hij juist heel erg snel en heel technisch.
Denk je niet? Zo'n jongen, dat beeld heb ik van hem. Toen bij Groningen was hij echt heel Toen was goed. hij heel Vond goed. ik ook. Bij Groningen Maar bij vond ik hem Utrecht? echt goed hoor. Nee, Ja, bij van Utrecht gezien. niet. Ja. Nee, Maar dan... We hebben wel iemand nodig die een keer een mannetje uit kan spelen. Ja. Ik denk dat wij best wel veel goede spelers hebben in de combinatie. Maar we hebben weinig spelers die echt in een 1-op-1 een mannetje uit kunnen spelen. Door een overtal te creëren. En vanuit daar dat we veel meer ruimte krijgen ook voorin om iemand voor de keeper te zetten. ja. Ja. Dan dat je de creativiteit daarin mist. Dus jij bent wel blij met Mahi? Als hij fit is en hij is iemand die dat kan, dan zou ik daar wel blij mee zijn. Ja. Ben jij eigenlijk ook een rotzak, Leon? Want we hadden het net over die rotzak in de selectie. Het is misschien wel een gekke vraag, maar ben jij zo'n type wat met de vuist op tafel slaat in de kleedkamer? Nee, te weinig. Dat zit te weinig in me. Dat moet ik ook heel erg verbeteren. Dat is een punt van mezelf. En daarbij zeg ik dus, dat zijn we dus bijna allemaal. Ja. Te lief voor elkaar. Niet het durven zeggen, durven schreeuwen van verdomme, het kan zo niet, weet je. Want dat is eigenlijk helemaal niet erg om dat te doen. Dat moet je doen in het veld. En dat hoeft niet buiten het veld door te fladderen. Maar eigenlijk moeten we dat gewoon echt gaan zeggen waar het op staat binnen het veld. Zeker. Ja. want Wie ik- was dat dan bij Jong Ajax? Wie sloeg er bij Jong Ajax met de vuist op tafel? En nou gaan we het gloeiende anders doen? Ja, dat durf ik ook niet helemaal te zeggen wie dat is, want we wonnen vaak. Dus, Dat hoeft er nooit Was niet gezegd te nodig. worden. nee. Surplus aan kwaliteit. Dat is ook zo. Hey, jongens, Heerenveen, SC Heerenveen. Die Ja. speelde dit weekend tegen AZ. Ik ben er geweest. Eigenlijk was AZ overal op het veld een maatje te groot. Zowel fysiek als voetballend. Jij hebt er gespeeld natuurlijk, hè, bij AZ. Nou is het zo dat Kees van Wonderen steeds aangaf van tevoren van... AZ is in mijn optiek echt een titelkandidaat. Vinden jullie dat hier ook? Nou, als ze iedereen fit hebben, ik vind die voorhoede met Carlson en Pavlidis en Odgaard, ja, vind ik een geweldige voorhoede. Daarachter heb je die Reinders die maar blijft gaan. Nou ja, De Wit weet Heerenveen nu ook sinds afgelopen weekend. Staat vaak op de goede plek. Verdedigend vraag ik wel af of zij titelkandidaat waardig zijn. Ja, wat denk jij, Leon? Titelkandidaat? Ik had het vooraf niet gezegd. Ik vind ze het uitstekend doen. Pascal Jans heeft het ook uitstekend op de rit. Maar ja, ik denk, ben ik wel mee eens, verdedigend met Andor. Ik verwacht dat Ajax daarin toch wel een stuk meer kwaliteit heeft. Maar die laat het tot nu toe niet zien. En Feyenoord vind ik ook heel goed doen. Maar ja, als het zo een beetje doorgaat, dan denk ik dat ze net tekort komen wel. Het is wel een beetje kommer en kwel hè, bij Ajax laat weer punten leren, PSV laat weer punten leren. Ja, die zijn gewoon Feyenoord. derde, vierde nu. Ja, Feyenoord die profiteert optimaal, AZ profiteert optimaal. Twente zit er Twente zit er direct natuurlijk achter. dichtbij. Ja, het is heel dicht bij elkaar. Dus- Terwijl dat de laatste jaren eigenlijk heel anders Dat was heel anders. Dus Ja. ik vind het wel een competitie die wel eens zou kunnen zorgen voor zo'n verrassing. En dan vind ik AZ wel een team dat voor die verrassing zou kunnen Ja. zorgen. Nou ja, AZ was Ik in vind ieder ze echt geval... geweldig voetbalspeler. Dat Ja, zeker, prachtig altijd. En er is altijd rust in de club. Dus ze hebben het wel tweede goed. goal ook. En weet je wel, en er zit beleid achter, weet je wel. Er is een goede leiding. Men is zegt nou weer van ja, we moeten nou toch weer wat nieuws bedenken. Want, Genoeg veren voor AZ. ja. Dit is een Friese podcast, Geert. Dus ik zeg, Heerenveen, kijk eens naar AZ. Maar goed, het was in ieder geval zo. AZ was twee maatjes te groot. Ja. Laten we even horen naar wat Kees van Wonderen zei na afloop van die wedstrijd. Hoe het elftal met hun kwaliteit is afgestemd op elkaar. Dat is van hoog niveau. En ik heb van tevoren gezegd dat ik hun als een titelkandidaat zie. Daarvoor hebben ze misschien niet de allerbeste spelers, maar wel de combinatie van speelwijze, afstemming en kwaliteiten die ze hebben op het veld. Dat is mijn mening. En om dat te kunnen levelen moet je top zijn. Moet je enorm veel energie brengen. Maar moet je individueel en als team moet je een hele goede dag hebben. En als je kijkt naar twee teams tegenover elkaar vandaag, dan wint AZ terecht. En is het voor ons een les en weer verder. Ja, dat zei mooi. Kees van Wonderen. Mooi Ja, toch? Mooi. Ja, deze man is... als we het nou toch over Heerenveen hebben, dit is de juiste man voor Heerenveen, hè? Ja. De juiste plaats. Maar is Amin Sarr nog de juiste speler voor Heerenveen? Want wat is er toch met Sarr aan de hand, jongens? Eerst die penalty. Ja. Voor mij hadden ze allemaal gekeken. Heb je die penalty nog gezien? Je hebt die penalty gezien. Ja. Ja, hè? Voor mij hebben ze allemaal naar Argentinië en Nederland gekeken. Wat deed die Carlson er allemaal? En maar kletsen. En ze gingen die penalty-stip nog een beetje met de hakker indraaien. En uiteindelijk kreeg je ook een gele kaart natuurlijk, Ja. Carlson. Dat was echt lekker provoceren. Ja, dat was echt provoceren. Ja, maar die Sarr liet zich ook provoceren. Ja, blijkbaar wel, want hij Want miste. hij schiet hem echt helemaal waardeloos in natuurlijk. Ja, terwijl Hij hij... is geen schim toch van wat hij
wel is geweest. Nee, ik vind ook dat hij een beetje stilstaat, eerlijk Oh. gezegd. Nou, dat komt misschien ook doordat Van Wonderen zo zoekend is. Van hoe vult hij de voorhoede in? Ja. Van Amersfoort erbij gekomen is natuurlijk. Ja. Saar toch in de punt, toch op links. Wat doet hij met Van Hooijdonk? Ja, jij was in het stadion. Van Hooijdonk werd een beetje cynisch. Die was na afloop, liep hij leeg bij de camera's van de NOS. Hij was boos omdat hij lichtelijk werd uitgefloten Ja. door een klein gedeelte van het publiek. Ik moet eerlijk gezegd, je moet het ook niet overdrijven. Ik denk, nou ja, dat heb je zelfs ook bij Jong Ajax. Daar moet je ook tegen kunnen, toch, als voetballer. Als je Ik zo vond nu wel dan wordt een beetje- uitgefloten. Dat Vond vind wel een ik beetje huilie-huilie, toch of niet? Ja, goed, dan moet je tegen kunnen. Dan moet je wel tegen kunnen als voetballer, zeker. Ja. Maar goed, hij is het er niet mee eens. En mocht het ook zo zijn dat Van Hooijdonk straks op de bank terechtkomt en dat Van Wonderen misschien wel gaat kiezen voor Amin Sarr in de punt, dan denk ik dat Van Hooijdonk ook gaat zeggen van ik wil weg. Ja, Dan maar- wil hij weg. Maar de trainer was er vrij duidelijk over, hè? Nou, Die zegt letterlijk, welkom in de voetbalwereld, jongen. Zo is het. Maar Je zo moet is het kerel ook. worden. Ja, maar ik vind ook wel dat Amin Sarr, die moet zich nou wel verder gaan ontwikkelen. En die moet nou ook laten zien dat hij inderdaad die veel talentvolle, veelbelovende speler is wat iedereen denkt dat hij is. Maar die staat in mijn optiek in zijn ontwikkeling wel een beetje stil. Maar dat komt ook, en daar hebben we het bij Cambuur ook wel over gehad, over de discussie Ulrikes Boeren. Weet je wel, je moet ook een jongen even een 5 wedstrijden de kans geven om zich te laten zien. Sar staat dan weer in de spits, dan staat hij linksbuiten. Weet je wel, als voor Sar gekozen wordt in de spits, laat hem minimaal 5 wedstrijden staan. Geef hem de kans om zich te laten zien. Ja, maar het gaat In ook plaats van weer om schuiven. aanvoer. Wat we net ook hadden bij Cambuur. Hè, je moet wel aanvoer krijgen vanaf de zijkanten. Misschien komt Che Nunnely er nou bij. Ken jij die nog? Che Ja, die Nunnely? ken ik. Ja, daar heb ik mee ook uit de gespeeld bij jongen. Ajax-jeugd. Ja. Dat is een goede buitenspeler. Dat is een goede buitenspeler. Heeft snelheid, heeft ook een individuele actie. Is natuurlijk transfervrij. Waarschijnlijk komt daar deze week wel duidelijkheid over. En sluit hij aan bij Heerenveen. Nou, dat is een echte buitenspeler. Ja, ik zou dan gewoon zeggen van... Geef ook die Colassin dan de kans. Heb je 2 echte buitenspelers. En Dat dan is toch moet meer een spits. Colassin op de buitenkant. Op de linker. Timossi is toch meer de buitenspeler? Ja, dat is een echte jongen. Die jongen die heeft echt moeite om aan te haken. Dat is een rechtsbuiten. Maar je zou kunnen zeggen van we zetten Nunnely op rechts. En dan zet je Colassin op links. En dan moet je kiezen voor de punt. Ja, het hangt een beetje van de tegenstander af wat je dan gaat doen. Of Amin Sarr of Van Hooijdonk. Nou, ik denk dat dat Amin Sarr wordt. Ja, dat denk ik eerlijk gezegd ook. Ja. Als je alleen kijkt naar kwaliteiten zou je al kiezen voor Sarr. Ja. Sarr is ook eigendom. Van Hooijdonk is gehuurd. Maar goed, heb je wel het risico dat Van Hooijdonk weg wil. Nou ja, dat is dan maar zo. Ja. Aan de andere kant is Van Hooijdonk wel een echte afmaker. Maar dan moet je ook wel echt op de rand van de 16 gaan spelen. En dan moet je niet zoals AZ een beetje loeren op de omschakeling. Want hij is niet heel snel, Van Nee, Hooijdonk. nee. Maar goed, weinig doelpunten in ieder geval bij Heerenveen. En na afloop had Andries Noppert, wie anders, een hele heldere analyse. Ik denk dat we nog een uren terug kunnen spelen, maar ik denk dat we hem dan nog net scoort hier. Dus ik denk dat dat ons probleem is. En Scoorde te dreig. ja, dat zeker. En we jou het in dit geval de doelpunten makkelijk voor. En, ja. Dat was de analyse van Andries Noppert. Ik zie wel overeenkomsten. Kort maar krachtig. Kort maar krachtig. Hij staat trouwens nu in de belangstelling van FC Kopenhagen. Moet hij dat gaan doen? Ja, die kunnen toch never nooit die transfersom betalen voor Noppert? Nou, weet ik niet. Nou, Ja, je weet het niet. Die hebben net geld gekregen voor... Kopenhagen niet? Ja, ik zie toch wel een aardige Kopenhagen. club? Ja, een maar aardige die clubje, gaan hoor. toch geen transfersom van rond de 10 miljoen euro betalen? Laten we zeggen tussen de 7,5 en 10 miljoen euro. Nou, ik denk dat Kopenhagen dat misschien wel kan doen. Wat denk jij? Ik weet niet hoeveel die waard is, Andries Noppert. Maar ik denk dat Kopenhagen wel aardig wat kan betalen. En ik zou het ook een mooie stap voor hem vinden. Ik denk Kopenhagen echt wel een Echt waar? hele mooie club, vind ik het. Ja, soms. Ja. Maar je gaat toch niet, jongen. Je gaat toch, Leon, jongen, je gaat toch niet naar Kopenhagen? Hè? Dit is de Waarom keeper van het Nederlands elftal. Ik zou nog een beetje wachten. En dan? Ja, dan kan Een het ook hoop op, zomaar zijn dat er niks is, hè? Ja, ik hoop op een club uit de Premier League. Ja. Ja, dat kan je hopen. Maar goed, ik vind Kopenhagen, als je ziet waar hij vandaan komt, dan vind ik Kopenhagen echt wel een mooie stap voor hem en een mooie club. En dan kan hij in ieder geval gaan keepen. Je weet ook niet, als je in de Premier League gehaald wordt, kan je ook als tweede ja. keeper gehaald worden. Ik zal ervoor kiezen. Ja? Ja, absoluut. Want Kopenhagen is een goede club. Speelt met enige regelmaat Champions League. Is echt de top. Hij zal er best een heel goed salaris kunnen verdienen. Dus daar gaat het ook wel om natuurlijk. En hij gaat spelen. Ja, En hij wil, ja, de meest gezonde ambitie. Hij wil toch onder Koeman ook de eerste keeper worden van Nederland zelf. Ja, toch? precies. Dan ga Hij je moet dat, keepen, dan joh. ben je veel sneller Ja. als dan dat je ergens op de bank zit. En Ja. je kan daarna ook nog een stap maken als keeper. Hè? Ik geloof dat hij Hij is 28. is. Precies. Als je daar nog 2 jaar goed keept,
Dan kan je het op dat niveau heb je het laten zien. Als Andries Noppert naar de Premier League gaat, is de kans dat hij niet keept veel groter. Maar dan is de dat kans moet- wel groot dat hij met hele volle zakken terugkomt naar jou. Ja, dan is het waar kies je voor? De volle zak geld op een rug weer terugkomen. Dat zou ook kunnen. Het is een gerechtvaardigde motivatie. Ja. Nou, dat geldt misschien voor Milan van Ewijk, want die staat in een nadrukkelijke belangstelling van Fulham. En dat is een club uit de Premier League. Ja. Nou, dan heeft hij een jaarsalaris wat hij verdient per jaar bij Heerenveen, krijgt hij dan per maand. Ja. Ja, zo is het toch? Ja, Voor mij krijg je daar per week uitbetaald. ja, dat zou best kunnen. Of was het ik in heb Zwitserland? nog niet meegemaakt helaas. Nee, Zwitserland schijnt het ook goed te zijn, toch? Qua belastingtarieven en zo. Ja, qua belasting wel inderdaad. Maar goed, dat is wel tweede league Zwitserland. Hè, dat is, Maar het staat allemaal wel veilig op de Zwitserse bank. Nee, ik heb het naar de Nederlandse bank over. Nederlandse bank. Nou, ik had het wel geweten hoor. Hè? Ja, natuurlijk. Maar is Milan van Ewijk zo goed dat hij bij Fulham een basisplaats kan afdwingen? Nou, Wat denk volgens je? mij is Fulham nou de nummer 6 van Ja, de Premier League. Dat bedoel Die ik doen maar. het goed hoor. Die doen het echt is heel best goed. Goed elftal, hè? Het is Ja, best ze- wel moeilijk om dan in een ploeg te komen die het zo goed draait al. En al boven de stand speelt ook. Hè? Ja. Ja, En dan staat Kenny Teten volgens mij rechtsback. Maar ik vind- Dus- ik vind Milan van Ja. Ewijk heeft wel een aantal elementen in zijn spel die echt wel heel goed zijn. Absoluut. Hij is zeer talent, hij is hartstikke jong. Hij is ontzettend snel. Hij is verdedigend ook wel sterker geworden. Alleen ik vind hem vaak nog wel in de opbouw. Nou ja, schiet hij hem nog wel eens naar de verkeerde kleur. Nee, dat kan, maar ik vond hem tegen ons ook uitstekend hoor. Ik vind hem best wel het type wat wij hebben met Bangour aan de linkerkant. Ja. Dat heeft hij heel erg aan die rechterkant. Hij komt, hij stoomt door. Hij is steeds voor, aan de andere kant voor het doel. Hij is erbij, hij is snel, sterk. Ja, ik vind dat hij wel veel elementen heeft om echt een goede speler te worden. Ja, maar of hij al goed genoeg is voor Ja, dat durf de ik nummer niet. 6 van de Premier League. Dat moet ik Nee, betwijfelen. dat betwijfel ik ook. Ja, misschien nog een tussenstap. Maar ja, goed, als het er komt, dan moet je ook soms denken. Maar Die ja, boot komt soms niet vaak dat voorbij. bedoel hè. ik maar. Hè. Dus, moet je opstappen. Ronald Koeman die sprong op 3 treinen Ja, en is vervolgens miljardair. Ja, dat kun je, precies. dat- Dus ja. als die komt, ja, ik zou het altijd doen dan. Ja, dat gedaan. Ja. Ja, tuurlijk. Hey, wel grappig, want ik was in de persruimte bij Heerenveen tegen AZ. En toen kwam ik Mark van Rijswijk tegen, de commentator van ESPN. Ja. En ik stond met hem te praten. En als hij commentaar geeft bij Heerenveen, dan zit hij altijd naast Ole Tobiassen. De assistenttrainer bij Heerenveen. Hoe zei je? Ole Tobiassen, Oké. excuus. Ja, Ole nee, Tobiassen. Ja, ik moet even de klemtoon in Denemarken. Ole Tobiassen. En op zich is het natuurlijk geen probleem. Alleen die Ole, die is constant aan het bellen. Want die is natuurlijk assistent. En die belt de hele tijd met de bank. Dus die telefoon, daar geeft Mark van Rijswijk commentaar. Die telefoon die gaat steeds over. Tot telefoontjes aan toe naar Hilversum of naar waar ze ook maar zitten, ESPN. Van wie Mark van Rijswijk zit de hele tijd te bellen. Maar dat is Mark dus niet. Dat is Ole Tobiassen. Hij heeft nu een afspraak gemaakt. Ole zet de telefoon nu op stil. Dus probleem weer opgelost. Je hebt in Zwitserland gevoetbald. Ja. Bij Aarau. Was dat ja, je zegt net ook al van, ik zou het iedereen aanraden om naar het buitenland te gaan. Was dat voor jou ook echt wel een verrijking in je carrière, voetballen in Zwitserland? Ja, dat vind ik wel. Wat ik al zei, ik ben buiten het veld, maar ook vooral binnen het veld echt volwassener geworden daar. Ja, je gaat toch in je eentje. Het was ook nog in coronatijd, ga je naar een vreemd land toe. En je moet je daar maar zien te redden. Nou ja, dat had ik het geluk dat ik een Nederlands sprekende trainer had. Dus, Dat was? Stefan Keller. Die echt die oud-verdediger? Nee, dat is Sander Keller. Oh, dat is Hij Sander heeft bij Keller. de Graafschap gespeeld, Willem II RKC. Dus hij heeft wel vooral ook in Nederland carrière gemaakt. Het is wel een Zwitser. Alleen hij sprak Nederlands, dus dat is altijd wel lekker als je daar binnenkomt. Ja, en dan moet je daar gewoon de baasspeler zijn en dan moet je ontwikkelen. En dan leer je toch andere dingen. Vooral verdedigend heb ik veel geleerd daar in Zwitserland. Waarbij je in Nederland en vooral waar ik gespeeld heb, Ajax, AZ, heel veel aan de bal bent. En heel veel daarin doet en wat minder in het verdedigende toekomt. Dus dan heb ik daar heel veel stappen in gemaakt. En dan ben ik heel blij dat ik dan na 2 jaar dus weer een stap omhoog naar de Eredivisie kan maken. Met datgene in mijn rugzak wat ik daar geleerd heb. Ja, maar dat was wel het doel, het stipje op de horizon. Ik ga nu naar Zwitserland, maar ik wil ooit wel weer terugkeren naar de Nederlandse Eredivisie. Ik wilde ooit terugkeren naar de Nederlandse Eredivisie, ja, maar ik wilde nu vooral een stap omhoog maken. En of dat in Nederland was of ergens anders, dat maakte mij niet zozeer uit. Maar dat is dan iets makkelijker in Nederland, omdat ze je daar kennen. En toen kwam Cambuur voorbij en ik was ook wel een type voetballer voor Cambuur. Dus ja. En in de toekomst, dan wil je nog wel weer een keer het buitenlands avontuur aangaan. Ja, ik zou wel weer een keertje het buitenlands avontuur willen aangaan. Ja, het Fulham liefst kan wel. bellen.
Voor hem kan bellen, ja. Nee, het liefst zou ik wel in een grote competitie ergens willen spelen of in een groot land. En ja, welk land dat dan is, dat maakt niet zoveel uit. Je zei net, ik ben wel een typische Cambuur voetballer, hè? Of ik pas bij Cambuur. Wat is dat dan, een typische Cambuur voetballer? Nou, vooral, kijk, nu is het iets anders misschien omdat we laatste staan. Maar vanaf het begin van het seizoen en ook de jaren hiervoor wilde Cambuur altijd goed voetballen van achteruit, inschuiven, centraal achterin. Altijd de voetballende oplossing zoeken, hoog druk zetten. Eigenlijk een beetje zoals ik bij Ajax gewend was. Maar dan iets een niveautje lager natuurlijk. Alleen wel hetzelfde spelidee, principes. En dat past gewoon bij mij. Ja, maar zijn die principes dan nu helemaal overboord gegooid door Ulte? Nou, niet helemaal. Dat zou te rigoureus wezen. Maar hij heeft er wel heel duidelijk bij gezegd. Het mag best een keer lelijk hoor. Want het gaat nu echt maar om één ding. Is punten halen en overleven. En hoe, dat doet er even wat minder toe. Ja. En de ander heeft gelijk als hij zegt van die supporters zijn dat altijd blijft. Als aan het einde van de rit Cambuur gewoon weer eredivisionist is volgend jaar. Ja. En dus alle leed wat daar, alle commentaar, al het gedoe over verdedigen en weet ik veel, dat is weg. Dan zijn we blij met z'n allen. Precies. En het mooi wel eens een keer lelijk. Nou, mag. dat hebben we jongen dus, het oude weekend. Nou ja, Want echt mooi was het niet, toch? het was niet echt mooi, nee. Nee, het was niet mooi. Nee. Gisteren bedoel je? Ja? Nee, niet ja, mooi. ik denk in de eerste helft een bepaalde fase dat we nog aardig speelden. Maar, Vind ik ook hoor. De eerste helft zat een fase in, dat is ook Ja. waar die kans van Jamie Ja. dan komt. En dat was een prima fase van jullie. Precies. Want jullie speelden ze echt even van de Zijn we te weinig van de goal afgekomen. Maar dan moet je maar de 0 houden en Zo is dat het. punt pakken. Ja. En Hey, heel jongens. veel wedstrijden hiervoor hielden jullie die 0 weer net niet. En Precies, dat is dan werd het weer 0-1 of 1-0. Ja. vlogen Ja. weer een of andere rare bal in en dan, nou ja. Maar ja, dit was ook Emmen, hè? Laten we wel eerlijk zijn. Het Ja. was wel Emmen. Het was ook niet FC Utrecht of Nee, FC dat Twente. heeft er ook mee te maken inderdaad. Dat Dat is Emmen ook te Dat is weinig, zo. Oh, ja. heel veel positiespel had en te weinig voor het Ja. doel van ons Ja. kwam en gevaarlijk werd. Maar goed, Maar ja, daar hebben wij dan niet zoveel mee te maken. We moeten Het was ook Volendam. Ja. Zo is het. Ja. Jongens, we beginnen eventjes weer in het Fries, want het was een apart weekend. Mooi Hudde Wien en meer waar. En juist heb nog een trieste bericht dat Hutfietser Liewe Westra verstoorn is. Ja. Westra, te mooi Pieter Wening, misschien wel de 2 beste Frieske hutfietsers van Friesland ooit. Wat is Jim herinnering aan Liewe Westra? Ja, dat het een bijzonder mens weer. De kwam hem op de geksmoment op een fiets in en hij fietste altijd hut. En hij went op een bepaald moment op het 10e. En ik weet nog dat ik toen een keer bij hem thuis wezen moest voor een interview. En dat wie het hier, en ik had het iertal even net paraat, maar excuus. Maar dat wie het hier dat Nibali de Tour de France won. En dat wie Liewe Westra die het Nibali door die Tour de France sleuren moest. Ik weet nog dat Nibali, dat zei ik, ik weet niet meer wat dat zei, maar die zei ik van, Nibali zei alleen nog maar tegen Liewe van, piano, rustig on, want oors kon hij gewoon net bijhoren. Hij kon net bijhouden. Nee. Dat was echt bijzonder. Maar hij sleurde hem dwars door Frankrijk heen en bezwarg hem de gele trui. Ja, En maar wat ik altijd wil bij hem hier, hè, dat wie iets in de blik van Liewe was, denk van, wist er wel bij hoe het eigenlijk mooi toch dat hij op die fiets stapte. ja. Fiets. Maar hij had relatief maar kwart fietst, hè, van 2010 tot en met 2016. Parijs-Nice vond hij de koninginnenrit. Ja. Dat wie in 2012, en dat was wel een grappig verhaal. Hij was zo blij, won hij de koninginnenrit van Parijs-Nice. En hij heeft die laatste kilometers eigenlijk alleen maar zitten te juichen op de fiets. Waardoor hij uiteindelijk in het eindklassement 2 seconden tekort kwam om het klassement te winnen. Dat ging uiteindelijk naar Bradley Wiggins. En een paar maanden later won Wiggins ook de Tour de France. Ja. En wat mij ook nog wel, wat mij nog bijstaat, als ik dan belde met Liewe Westra voor een interview, en hij woonde inderdaad ergens midden in Friesland. En dan zeiden we, Liewe, we graag een interviewtje, kunnen we straks even langskomen? Dan zei hij van, ik stap wel even op een fiets. En dan kom ik wel even naar Ljouweta. En dan even later, tik, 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 op het raam. En dan stond hij in zijn fietskledij en dan stond hij op het parkeerterrein. En dan konden we hem zo interviewen. Ja, dat is machtig. geweldig, hè? Machtig. Ja. Wat zit hij bij? Ik heb bij zijn boekpresentatie West. Het boek dat Thomas Seidsma, journalist, schreeuwen had over hem in Amsterdam. Dat boek ik lezen natuurlijk. Ja, en dan krijg je wel heel veel respect voor hem en voor zijn carrière. En wat hij uiteindelijk nog presteerd had op de fiets. Wat voor mooie overwinningen hij beheld had. Toen neemt Parijs-Nice, maar via de 3-daagse van de Panna ik net.
Misschien een net heel ontsprekkende koers, als je het afzet, het zien hoe Parijs-Nice, maar wel een koers die Liewe Westra heel belangrijk vond en waar hij ook altijd presteerde eigenlijk. Hij komt liek als dat ik kom uit de Triwoorden, dus dat is dan ook wel mooi. Hij had Erik een soort fietst. En een heel soort respect voor de carrière natuurlijk. Alleen nog, ja, wat Geert ik zei, wat je in de eigen sorry, er hingen wel altijd zo'n verhaal omheen. Altijd Van, wat om hem heen, ja. Ja. ja, we wel echt inderdaad toen hij ophoudt met fietsen. En dan we skiën en dan weer een vrouw. En dan liep het dat weg goed te gaan in die Kalpen en een fietshotel. En dan in één keer weer, dan is die relatie weer Een uit. relatie En dan weer zitten we verbrutsen onder en dan de zakelijkheid. Hij ziet natuurlijk zakelijk Ja. aan de verkeerde Ja. kant van de streep. Hij mocht helaas maar 40 jaar worden. Het is een beetje een triest leven. Het is met hem, ja, wel triest. Jij volgt het fietsen ook wel een beetje, toch? Of niet? Ja, klopt. Ik de laatste jaren wat minder. Maar mijn vader is ook echt even een wielrenfanaat. En, Je komt wel echt uit een sportfamilie. echt volgens uit de mij. sportfamilie, ja. Nou ja, mijn moeder is een beetje ingerold. Mijn vriendin zelf ook. Hoe ingerold? Hoe zijn die erin gerold? Ja, doordat mijn vader zo erg van sport en van voetbal houdt. En toen ging mijn zoon en ook nog mijn eens... zoon Beide ging zoons gingen voetballen? Beide zoons gingen voetballen. En toen werd ze ook heel erg voetbalfanaat. En toen wist ze nog meer van sport dan ons, weet je wel, bij wijze van spreken. Want jouw moeder die Hetzelfde. kijkt ook altijd naar Cambuur. Ja, absoluut. Ja. Absoluut. Maar Dat houdt ze wel vol. dat houdt ze net vol, ja, precies. Maar je zei, je vriendin is ook ingerold, want die Ja, sport zelf precies. ook. Of meer die van dat sportte die... zelf hockey, maar in het voetbal, zij komt helemaal niet uit een voetbalsportfamilie. En ja, als je met een voetballer gaat, dan op een gegeven moment, ja, dan kom je naar de wedstrijden kijken. En dan, nu kijkt zij altijd naar Voetbal Insight en ik niet, weet je. Dus dat is weet je hoe het werkt. Maar om terug te komen op het wielrennen, ja, toen heb ik heel vaak Tour de France met mijn vader gekeken. En vanuit daar dat ik Liewe Westra ook kende. En ik zag het voorbij komen, maar ik herinner inderdaad weer dat hij toen Nibali zo... de Tour de France bracht. Ja. Dus dat is wel heel mooi als meesterknecht om dat... Ja, dat echt. te Ik denk doen. dat Liewe Westra... misschien is Pieter Wening nog net iets groter, maar samen met... etappes in grote Precies. gewonnen. Ja. En De ook Tour in de, toen ook, ja, en ja. de Giro. Maar Liewe en Pieter Wening hebben het Friese wielrennen echt kleur gegeven de laatste jaren. En in Eh, dat opzicht, als je het over raar weekend hebt, dat een van de beoogde opvolgers van die twee, Thijs de Vries, zwaar gewond is geraakt. Ja, ook nog bij Team Trainingskamp. Tietema. Ja, die zit bij dat nieuwe team van Bas Tietema op trainingskamp zwaar gewond geraakt. Dus als je het over een onrustig weekend hebt, met onrustig Had Thijs weer. ook alweer zo'n hele rare carrière. Hè? Ja. Dat hij door wat vreemde ziekte... zijn vader die heel ziek was natuurlijk. Hè? Thijs de Vries, een geweldige oud amateurrenner. En had Thijs die dacht dat hij het moest opgeven. Toch weer terugkomt, een ploeg krijgt. En nou dit overkomt. Er Ja. zit wel veel tragiek in, Ja, hoor, vind echt ik wel. al met al. Ja. Ja. Nog meer tragiek, dat gebeurde bij jullie in de 15e minuut. Emma Cambuur, al die knuffels op het veld. Ja, dat was indrukwekkend Ja, natuurlijk. toch? Want even uitleggen voor de mensen die het misschien niet weten, waarom was dat? Nou, er is dus een dochter van een lid van de harde kern van de supporters van Emmen overleden zaterdag. En dan gaan er berichten rond, heb ik begrepen, dat dat gebeurd is. En dan wordt erop gereageerd, dan gaan wij daar wat aan doen. Ik ga er bijna vanuit dat het meisje 14 jaar was, want het gebeurde in de 14e minuut. En opeens dan zie je, ja, je weet niet wat er gebeurt, man. Maar ik wist het niet. Maar er zaten ook, want ik zat televisie te kijken, maar er zaten ook geen kleine knuffels bij. Nee. Ik zag opeens Dombo vliegen. Ja, nee, ik zag daar teddyberen, nou die waren Enorme bijna zo groot. teddyberen en in alle soorten en maten, in alle lengtes en breedtes, in alle kleuren. En het hield niet op. Het Krijg je dat, hield niet wist op. jij het eigenlijk, dat het zou wist gaan het niet. gebeuren? Nee, we hadden ook geen minuut stilte ervoor gehad. Dus Nee. we werden helemaal niet daarover iets over gezegd, zeg maar, van tevoren. En En opeens zie je al die knuffels. Opeens stopte op stopscheids de wedstrijd en ik zie al die knuffels. Ja, dus ik had toen op dat moment ook nog geen idee waar het precies over ging. Maar ja, als er knuffels komen, dan weet je wel een beetje waar het over gaat. Maar ja, het was wel echt een indrukwekkend en prachtig eerbetoon. En eigenlijk het mooiste moment van de wedstrijd. Ja, Eigenlijk wel. ja, Ja. absoluut. Want dan staat voetbal ook even aan de kant. Want als je 14 jaar bent en je moet dan al het Afschuwelijk. leven laten, dat is echt afschuwelijk. Niks is afschuwelijker dan. Nee, Nee. zeker. Zo is het ook. Hey,
Dat was een heel mooi moment. Misschien wel Ja. inderdaad het mooiste moment van Ja. die wedstrijd. Nou ben jij verdediger, Leon. Wie stond er bij jou in de jeugd bij Ajax op doel? Ja, dat is heel verschillend geweest. Eigenlijk degene die nu het bekendste is, denk ik, is Jeffrey de Lange. Die staat nu op goal bij Go Ahead Eagles. Maar was dat een beetje een keeper waar je op kon bouwen? Ja, dat was wel een keeper, maar ook... Oh, Andor weet al wat ik naartoe wil. Ja, ik snap waar Ongelooflijk je- slechte aanloop, zeg. Vind je dit een slechte aanloop? Je ziet dit loopje, hè? Je ziet dit loopje. Ik denk dat ik op de verrassingsaanval. Nee, maar goed, kijk, bij Ajax is ook de keeper eigenlijk een voetballer. Dus die kunnen al vanuit de jeugd heel erg meevoetballen, goed voetballen. Ja. En dat gebeurt in het buitenland wat minder. Ja, maar als een doelman, ik probeer het nog een keer, een beetje onrustig is, hè? Heeft dat ook invloed op de verdedigers? Dat denk ik wel. Ik denk dat je het lekkerste is als verdediger als je heel veel rust achter je hebt als keeper. Dat hij de ploeg neerzet, de verdediging neerzet, Nu komt aancoacht. hij. Hoe is Heb het je dan? geen verrekijker voor nodig, hè? Ja, ik heb het zo goed voorbereid. Je hebt het Hoe... heel goed voorbereid. En hoe is het dan met een Portugese zenuwpees te voetballen? Nee, kijk, ik vind hem keepend. Ja, hij heeft zijn fouten gemaakt. Keepend vind ik hem, dat heeft hij ook gisteren weer laten zien bij een aantal reddingen, echt wel goed. Maar wat ik zeg, aan de bal is hij gewoon heel onrustig. Heel snel kiest hij voor de lange bal. Waarbij hij af en toe ook gewoon in de opbouw iemand vrij kan spelen. Waardoor we onder de druk vandaan komen van hun. En nu gaan we heel snel de lange bal spelen. Waardoor we eigenlijk weer de bal heel snel terugkomt. En dat we weer op eigen helft staan. Dus daarin kan hij echt nog wel stappen maken. Maar En voor is hetzelfde geld was je hem al kwijt geweest na 4 minuten. Ja, dat had weer Zo. gekund Dat is inderdaad. toch never nooit een rode kaart? Maar ik denk dat het ook geen rode kaart was. Ik want denk het ook niet, die bal maar ging naar in eerste buiten. instantie dacht ik van, oh, daar gaan we Ja, weer. dat kan. Het had gekund, maar die bal ging naar buiten, denk ik. En Ja. ik liep er zelf met nog een andere We naast. waren met Dus, z'n drieën nog precies. achter de bal, hè? Dus ik denk dat het geen rode kaart Je was. kneep maar ik hem niet? snap het Ook wel. niet even stiekem eens? Ja, het kan altijd. Hè. Je kan altijd een scheids hebben die daar wel rood voor geeft. En dan weet je niet of een VAR dat terug gaat draaien. Bij de Dus, treffers kreeg je ook rood. Dat was ook geen rode kaart. Nee, dat was absoluut geen rode kaart. Maar goed, dat, is, dat zit gewoon in hem. Een beetje het wilde. Waardoor toch misschien een rode kaart aan lijkt. Maar ja, dat is wel goed dat die geseponeerd is. Ja. Over rode kaarten gesproken, die Murkin van Volendam. Dat toch was ook ongelooflijk. Diep rood. Dat is toch ongelooflijk dat hij blijft staan? Maar hoe kan dat nou? Hoe kan daar een VAR nou Maar, niet ja, ingrijpen? Dat snap Hoeveel ik helemaal niks camera's van. hebben we? Hoeveel van die figuren zitten er naar die beeldschermpjes te krijgen? Maar het is, en ik bedoel, ja, tuurlijk, je weet niet hoe zo'n wedstrijd loopt. Ik bedoel, Fortuna blijft ook met 10 man, pakken die een punt tegen Nee, dat PSV. gaat Maar er Volendam wint en het is voor jullie, ja, het kan maar net zijn dat ze aan het eind van de rit 3 punten Nee, dat meer snap hebben. ik, maar dat interesseert niet. Ik vind echt dat het gewoon, als het rood is, is het rood. Ja, dit was diep wie- rood. Ja, Donkerrood, precies. ja. Welke Diep club rood. dat is, in welke minuut, als het rood is, is het rood. Zo is het. Jongens, we gaan afronden. Maar niet voordat we even heel snel een paar voorspellingen doen. Oh. Heerenveen Groningen, Andor. Heerenveen Groningen, Heerenveen Groningen. dit weekend. Ja, 3-1. 3-1 voor Heerenveen. Geert, ja ik denk wel 3-0. 3-0. Ja, Leon, Heerenveen Groningen, 2-0. 2-0. En dan gaan we, dan komt hij, de kraker, Cambuur Sparta. Geert, 1-1. dat wordt 1-1. Weer een mooi puntje. Het wordt sprokkelig geblazen. Dat komt goed. Maar Andor? we gaan hem hoog, hè? Maar er wordt nu gescoord, hè? Er wordt nu gescoord. Door wie? Mahi? Niet door Mahi. Niet door Mahi. Het wordt gescoord door Jamie Jacob. Alsjeblieft. Let op. Andor, Ik neig ook naar 1-1, maar goed. Hè, Dat is al gezegd. ook saai, dat dus is saai. Cambuur Sparta, 1-0. Andor, 1-0. Zelfde doelpunten maken als Geert. Ulrikes. Ulrikes. Zij. En het laatste woord is uiteraard voor onze gast, Leon Bergsma. Opnieuw 2-0. 2-0. 2-0. 2-0. Dat zou ik de fans ook wel een keer gunnen. Dat die gewoon een mooie keer, 2 keer kunnen juichen. En na afloop met z'n allen kunnen juichen. Absoluut. Jongens, eventjes. Hebben wij alle stellingen behandeld? Denk het wel, hè? Of niet? Vond je het wel leuk eigenlijk om hier te zitten, ja, terwijl je 18e staat? Want ja, je krijgt het wel zwaar te verduren. Nee, ik vond het hartstikke leuk. Bedankt voor de uitnodiging van iedereen. En, ik vond Nou, dat het heel leuk. genoegen was zeer, Dat zeker is geheel wederzijds. wederzijds. En Ja, je krijgt absoluut. sowieso nog een uitnodiging. Want dan 3 flesjes wijn. Dan hè? herinner ik jou nog even aan de afspraak. Dan krijg ik De 3 weddenschap. flessen 3 flessen wijn. Jij zegt dat Cambuur erin blijft. wijn. Ja. En als dat zo is, krijg je 3 flessen wijn. En zo niet, dan krijg ik ze van jou. En gaan het afwachten. vergeet de mok ook niet, hè? En mag je de ook mok, meenemen. de mok Dat van de mag je podcast. Nou, dat is een hele mooie. Dan. Limited edition. Drink ook vooral Dankjewel, lekker als je de mooi, wijn inschenkt. Precies. Nogmaals, dank dat je er was, Leon. Heren, jullie ook weer. Graag tot volgende week. Volgende week, dan ben we er vanzelfs weer. Hebben we al een gast? Nog net, Maar dat komt wel goed, toch? tuurlijk. En hoor, dan is Roelof er misschien wel weg. Is dat de Oeh, gast? nou, dan regelen we een gast. Dan regelen we een gast. Om het weekend. Dag.